Joert praat de Raad van Arbitrage voor de Bouw over het conflict van de Drachtster Schouwburg de Lawaai met bouwer Van Norel. Het is een kwart pleit, maar als inzet de opheffing van het retentierecht. Daarmee wordt bedoeld dat de Lawaai wil dat de bouwer zo gauw mogelijk van het terrein afgiet, zodat de Schouwburg trok in met een oorlogsondernemer. De militairen die op missie gaan naar Irak rennen een beperkt risico. Dat zei commandant der strijdkrachten Tom Middendorp. De militairen, 250 daarvan komen van de vleerbasis Ljouwert, trainen nevens Middendorp op beveilige locaties en verpleert ze haar net een soort in Irak. Poppendat had IS nog geen wapens om de F-sections Delhelje te kennen. Er komen meer stewards op de treinen van Arriva. Het is een van de maatregels van meer sociale veiligers op het spoor. Dat Arriva van de morgen een convenant ondertekend had met de vakbonden. Personeel in trein en op station zal ik beter traind worden. Oorleiding is de groei van het tal geweldsincidenten in het openbaar vervoer. De volleybalvrouwlie van Snits heeft juist de Supercup won. In eigen hal waard landskampioen Alterno troch bekerwinner Snits met 3-0 verslaan. Het wiel voor de derde keer dat Snits in de finale van de Supercup stier. Het wiel voor het eerst in de historie dat ze hem won. Er is joen en vannacht kans op Rijn en het wordt zo'n 14 graden. Morgen droeg waar, maar een zwakke ontmatige westenwind. Ik zinnen en het wordt 19 of 20 graden.